Parlementariër Mahinder Jogi van de VHP die geeft er in vraaggesprek met CBN Prime Alert aan waarom de valutawet voor grote negatieve consequenties zullen zorgen in die gemeenschap. We gaan terug naar de jaren 80, zegt Jogi, die aangeeft dat er schaarste zullen ontstaan voor wat betreft bepaalde goederen. De periode die wij eerder hebben gekend, waar toen ook door de regering werd bepaald wat ingekocht mocht worden, wat het land binnengebracht mocht worden, hoeveel geld het volk op zak mocht houden. Daar gaan we nu weer naar terug, zegt de VHP-parlementariër. We voeren nu naar Jogi. Ik schaar me achter een ieder die verontrust is, ongerust is, kritiek hebben op deze wet. Deze wet is niet goed voor Suriname zoals hij daar ligt. Het is niet een wet die het belang dient van het Surinaams volk. Het is een wet die teruggaat na de vernietiging van dit land in de jaren 80 door de militairen, waar we legerrekken hebben gehad in dit land, waar er hoge werkloosheid was, waar onze divisiereserve bijna op nul was, waar niemand meer zin had in dit land om iets te doen en alles kapot was, haast alles kapot was. Deze wet zal ons daar brengen. Deze wet is in strijd met de grondwet. De grondwet zegt dat haven en goed van elke burger beschermd dient te worden. De grondwet zegt dat niemand je woning mag binnendringen zonder bevel van de procureur-generaal. Met deze wet is de mogelijkheid gecreëerd dat mensen met terzijdestelling van datgene wat in de grondwet is aangegeven met betrekking tot het binnendringen van de woning van iemand, men mag en kan jouw woning binnendringen. Deze wet betekent dat jij, en dan heb ik over haven en goed, dat jij als burger de centen die je hebt op de bank, valutarekeningen, dat jij niet meer mag beschikken over jouw middelen en de middelen mag aanwenden zoals jij dat wenst. Dat deze wet jou enorme beperkingen aanlegt. En zoals de vicepresident dat heeft uitgedrukt hier bij de behandeling, dat de gelden slechts gebruikt mogen worden voor een aantal zaken welke door de regering is aangegeven. Voor een aantal zaken welke door de president is aangegeven. Deze wet brengt ernstige beperkingen met zich mee voor wat betreft de keuze van burgers over hun eigendom. Maar deze wet brengt ook de notarissen in probleem. Deze wet brengt ook de huurders in probleem, want wanneer u huur moet betalen en de huurder zegt van luister, verhuur dat ik hier en nou, betaalt me $300 en dat is 1 maal 14, u moet me 5100 betalen. En wanneer u dat niet kunt betalen, gaat hij zeggen daar is de deur. Want de president heeft zijn 18.000 woningen niet gebouwd en de mensen niet geholpen. Deze wet brengt de banken in problemen. En u ziet, de Hakrenbank is gesloten. De Surinaamse bank heeft enkele filialen gesloten. Het publiek is in paniek. Maar deze wet brengt ook de autohandel in problemen. Wanneer u moet aflossen, u moet nog $2000 aflossen, tegen welke koers gaat u aflossen? Wanneer u gaat aflossen tegen 1/7, gaat de houder van de shop zeggen, no, yo kirmi, mino man. Maar als die man jou 1/14 vraagt, ga je die man aanbrengen. Van, hij is in strijd met uw wet bezig. Dus niemand is geholpen, ook daar. Maar ook aannemers zijn niet geholpen. Maar ook mensen die een contract hebben gesloten in vreemd geld en daaruit verplichtingen voortvloeien. Je kan die mensen niet zeggen van hier en nou, na een maand, dat contract is basta. Dat kan je niet zeggen.
Je kan niet zeggen aan de mensen die vreemd geld hebben gezet in de pot van staatsolie voor die obligatielening. Je gaat die mensen niet zeggen van ik ga je geen euro's meer teruggeven of ik ga je geen dollars meer teruggeven. De wet verbiedt dat. Je kan ze dat niet meer teruggeven, maar je hebt dat wel genomen van ze. Je brengt die mensen in onzekerheid. Deze wet gaat een enorme chaos creëren. Maar niet alleen dat. Deze wet gaat verder de armoede in het land vergroten en verhogen. En laat mij u zeggen waarom. U ziet, een aantal winkels zijn al gesloten. Betekent, arbeidsplaatsen komen in geding. Wanneer, en dat zegt de president, wanneer de centrale bank deviezen heeft, gaat de centrale bank jou dat geld geven om importen te financieren. Wanneer de centrale bank dat niet kan doen, zal de regering besluiten welke goederen wel en welke goederen niet en in welke mate geïmporteerd zal worden. Betekent dus dat we teruggaan naar de situatie van 80 met lege rekken. Waar we geen babymelk zullen hebben, waar we geen pampers meer zullen hebben en allerhande zaken zullen buiten het bereik worden van die samenleving omdat vreemd geld nodig, money nodig. Maar niet alleen dat, maar ook die agrarische sector en de andere delen van de productieketen gaan problemen krijgen. Toch? De man die voer maakt, toch, importeert belangrijke bestanddelen. Maar wanneer de centrale bank niet in staat is hem of haar de benodigde deviezen te geven om de zaken te importeren welke nodig zijn om te komen tot voerproductie, betekent dus dat er een schaarste gaat ontstaan aan voer. Betekent dat de kwekers minder gaan kweken. Dat die mannen hun inspanningen die ze hebben liggen in hun hokken, de investeringen, dat gaan verliezen, niet gaan terugverdienen. Dat de leningen die ze hebben bij de banken, dat ze die leningen moeilijk gaan kunnen betalen. De rijstboer krijgt vandaag 150 SRD voor een bal natte paddy. Omdat de exporteur weet, de koers is hoog, dus tenminste na Alesikong, ik krijg dat geld terug, dan kan ik tegen die koers de mensen uitbetalen. Maar wanneer je 60% van de inkomsten via de centrale bank moet lopen en je dan daarvoor een 6 of 7 dollar gaat krijgen, betekent dus dat jouw opbrengst als exporteur minder is geworden. Maar als jouw opbrengst minder is geworden, ga je die boer ook minder betalen. Dan ga je die man niet 140 SRD betalen. Je gaat die man 80 of 70 of 90 betalen. Betekent dus dat die boer dan niet meer uitkomt, omdat die leningen heeft bij de bank. Andere verplichtingen heeft, kinderen heeft. Die moeten eten en drinken, moeten naar school gaan. Toch? En hij komt dan niet uit door deze situatie met de ontvangsten die hij krijgt in zijn bedrijfsvoering. Betekent dus dat boer dat hier, man, laat me ook alweer gaan zoeken bij HVB hoor. Ja toch, laat me ook alweer gaan zoeken bij HVB. Betekent dat de productie achteruit gaat. Toch? En uien en aardappelen, daarmee bouw je geen land op. Met uien en aardappelen, alibi no go. Het is nodig voor Borom Chinsani, maar dat is niet het leven. En dit is het resultaat van het uien- en aardappelenbeleid van deze regering, welke gemaakt heeft dat we vandaag aan de dag in deze diepe dal zitten. Maar ook de cultuur en de inborst. Niet alleen van de regering en die coalitie, maar ook van die voorzitter van het parlement. En ik durf dat te zeggen. Mevrouw Simons is debat aan de grote armoede en vernietiging die deze regering in de afgelopen 10 jaren in dit land heeft teweeggebracht. En ik ga dat illustreren. De amnestiewet. De omstreden amnestiewet van 2012 heeft mevrouw Simons op de agenda gebracht, omdat zij het voorrecht heeft, conform het reglement van orde van het parlement, om dat op de agenda te brengen en in behandeling te nemen. Ze heeft dat gedaan. De rechter heeft het gegooid in de prullenbak. Bouterse is gevonnist. We zien de terugroepwet. Ook een paskwil, die 3 keer of 4 keer gewijzigd hier. Een keertje binnen 1 uur gewijzigd hier in het parlement. Zonder 24, 48 uur in gedachte te nemen voor een convocatie. Ook dat heeft de rechter verwezen naar de prullenbak. Sapoen en Chitan zitten nu thuis. We zien verder de wet op de staatsschuld, welke zij op de agenda heeft gebracht en 3 of 4 keer heeft doen wijzigen. Met als resultaat schulden en nogmaals schulden en nogmaals schulden. Terwijl zij de regering zou moeten disciplineren van nee regering,
Kenka koers, kenka beleid, asan zij doen een boem, president, jaag die boeven en bandieten op dat kabinet daar weg en al die andere vrienden van je. Jaag ze weg. Dat heeft ze niet gedaan. Ze heeft in plaats van te kiezen voor het volksbelang, gekozen voor het belang van de coalitie en van die regering. En vandaag zitten wij als land met een staatsschuld van meer dan 25 miljard. Met bijna geen inkomsten, bijna geen geld bij de centrale bank. Terwijl we anderzijds zoveel verplichtingen hebben om terug te betalen, meer dan 50 miljoen op jaarbasis. Maar dat is niet alles. De rij- en voertuigenwet heeft ze hier op de agenda gebracht. De regering is niet eens bij machten om uitvoering van de wet op te eisen. Is ook een paskwil welke zij tot stand heeft gebracht. De wet basiszorg. 12 euro netto hebben ze met politie-escorte Latjman gebracht van Nikeri hier om te gaan stemmen. 26 mensen. Deze mensen hebben de afgelopen 10 jaar slechts misbruik gemaakt van hun meerderheid in het parlement om dingen goed te keuren voor de regering, ongeacht of het land gaat vernietigen, ongeacht of het volk gaat vernietigen, ongeacht of die armoede in het land groter en heviger gaat worden, het interesseert ze helemaal niet. En nu deze wet. Dit was niet de wet die was ingediend. Het is een heel nieuwe wet die uit de oven is gekomen. En mevrouw Simons moet beter weten dat dit zo niet kan en dat het volk haar hier heeft gezet. Niet om primair de belangen van de regering en de coalitie te behartigen, maar primair om de belangen van die samenleving te behartigen. Met deze wet heeft men de totale samenleving langdurig voor een lange periode in grote problemen gezet. Het land in grote problemen gezet. Dus het is een dieptepunt. Het is wederom een dieptepunt in de parlementaire historie van het land, maar zeker in de parlementaire geschiedenis van mevrouw Simons. Ze heeft weer iets gedaan dat ze niet moest doen. Maar, zegt de coalitie, heer Jogi, het zijn de kapitalisten die problemen hebben met de wet. Het zal uiteindelijk de kleine man, want daarvoor is het bestemd, zeggen ze, ten goede komen. Hoe komt dit de kleine man ten goede wanneer autobanden schaars gaan worden? Hoe komt dit de kleine man ten goede wanneer zinkplaten straks schaars gaan worden? Hoe komt dit de kleine man ten goede wanneer NPK en andere gebruiksgoederen in de agrarische sector schaars gaan worden? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer tractoren en combines en onderdelen van deze machines die gebruikt worden in de productiesector niet meer te vinden zullen zijn? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer we lege rekken krijgen in de winkels? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer we straks geen pap en pamper kunnen kopen voor onze kinderen? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer de arme man straks in plaats van $300 tegen 2,80 koers nu niet meer dan 1000 gulden, nu 5000 gulden moet betalen voor huishuur? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer cement 125 SRD een pak kost? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer een pakje melk 13 SRD kost? Hoe komt dit de arme man ten goede wanneer de medicamenten in dit land niet te verkrijgen zijn, nu al? Wanneer jij als overheid met deze wet de vissen beschikbaar gaat stellen voor importen, gaat het erger worden en ze weten dat. En daarom heeft de president daarvan gewacht gemaakt. Van, tewa lukutak monitoren voeren, gaan we beperken. Beperken betekent minder importeren. Minder importeren betekent minder op de markt. Minder voor de consument, minder voor het volk. Schaarste. Dat is wat gaat gebeuren. En is dat dan voor het volk? Die arme man gaat harder pinaren. Die arme man gaat harder pinaren, maar tegen eerlijk, deze mensen keren dat heel. En is weer die vleermuizentheorie waarover ik heb gesproken hier in het parlement. Toch? Deze mannen hangen alles omgekeerd. Toch? In plaats van vooruit te kijken, kijken ze achteruit. In plaats van ontwikkeling te brengen, vernietigen ze alles. Dat is het. Deze wet brengt geen ontwikkeling.